Hallo allemaal, we zijn hier in Cultureel Centrum Den Dullaert in Hulst. En hier is momenteel iets heel bijzonders gaande. Er is een Reinaard-expositie. En hoe zijn wij nou eigenlijk op die expositie gekomen? Nou, dat heeft alles te maken met deze voorstelling van de vos die amok maakte. Dit is een voorstelling die, ja, zoals jullie wel kunnen raden, over het verhaal van Reinaard de Vos gaat. Deze voorstelling speelt op 31 oktober in de Dullaert. Maar ja, natuurlijk, Hulst is de Vossenstad. Het leek ons natuurlijk heel leuk om hier iets mee te gaan doen. Dus zijn we samen met het bezoekersmanagement van In Hulst zijn we eens gaan brainstormen. Wat kunnen we allemaal doen rondom het thema Reinaard de Vos? Nou, dit is een van de dingen die we hebben georganiseerd. Dat is een Reinaard-expositie. En dit zijn de originele koppen uit 1980, die toen gemaakt zijn ter ere van het 800-jarige bestaan van Hulst. Deze koppen zijn dus 45 jaar oud. Die zijn al die tijd heel keurig bewaard gebleven. En op dit moment hebben we ze bijna allemaal uitgestald in de Dullaert. In eerste instantie waren we van plan om een Reinaard Week te organiseren. Maar omdat we met het bezoekersmanagement eigenlijk zoveel leuke ideeën hadden, was een week te kort. Dus we hebben besloten om oktober Reinaard Maand te maken. Hier zie je Reinaard de Vos en koning Nobel, die ook in 1980 meeliepen in de optocht. Nou, een ander iets wat we hebben bedacht samen met Monique de Bruin van het bezoekersmanagement is een stempelkaart. Ik heb er eentje in mijn broekzak zitten. Kijk, we hebben een klein kaartje. Daar staat wat informatie op en een stempelkaart. En een van de dingen die je dus kan doen om de stempelkaart vol te krijgen, is op de foto gaan met Reinaard de Vos en koning Nobel. Nou, iets anders wat we gedaan hebben is lokale kunstenaars gevraagd om werken te maken rondom het thema van Reinaard de Vos. Heel veel mensen hebben hier heel actief aan meegewerkt, dus heel leuk. Dus we hebben verschillende organisaties. Zo hebben we ook het Reinaardgenootschap. Helaas heb ik hier nog geen beelden van, maar die komen komende zaterdag. Die allerlei dingen komen brengen. De creatieve vorming heeft meegedaan met allerlei beeldmateriaal. En het Reinaard College uit Hulst heeft hele mooie lino-snedes gemaakt. Dit zijn werken van Olga, dat is een docent bij de creatieve vorming, maar ook bij het Reinaard College. Nou, dit zijn de beelden van het Reinaard College die de leerlingen daar hebben gemaakt voor de Reinaard-expositie. Wat ook heel leuk is dat we beelden uit 1980, 1982 en 1984 hebben. Die hier gewoon te zien zijn in de Dullaert. We hebben al heel veel gasten gehad die zeiden, oh, ik deed daar ook in mee. En die blijven hier heel leuk zitten om te kijken wanneer ze zelf in beeld komen. Dus heb je zelf meegedaan of ken je iemand die mee heeft gedaan? Kom gerust even kijken of je jezelf kunt vinden hier in de Dullaert. We staan hier buiten bij de Dullaert en daar is ook van alles te zien rondom Reinaard de Vos. Zo hebben ook weer kunstenaars allerlei beelden gemaakt rondom Reinaard de Vos. Die hebben wij laten afdrukken op verkeersbordjes. En dit is er eentje van, maar er zijn er hier in totaal 10 te vinden. Dus kom zeker een keer kijken of je ze kunt vinden. In de stempelkaart is ook het bezoeken van de expositie in de Dullaert een stempel waard. Dus eigenlijk heb je al meerdere dingen die je hier kunt laten afstempelen. Nou, zoals jullie waarschijnlijk misschien op Facebook en Instagram al voorbij hebben zien komen, is de vos opgedoken in Hulst. Het bezoekersmanagement wijde hier een hele leuke post aan op Facebook dat de vos onderweg was naar Hulst met zijn sluwe streken. Nou, die vos is hier maandag diep in de nacht aangekomen bij de Dullaert en staat hier voor iedereen, zodat je er leuk mee op de foto kan of dat je eens kan kijken. Maar hij is eigenlijk het boegbeeld van onze expositie.
Er zijn nog verschillende andere dingen te doen in Hulst, waaronder een Reinaardwandeling. Onder leiding van een gids maak je een hele leuke wandeling door Hulst, waarbij het Reinaardverhaal eigenlijk verteld wordt. Zo kun je bij de Sluwe Vos gaan eten, een leuk Reinaardmenu. Dit zijn overigens ook allemaal stempels op de stempelkaart. Ik ga even spieken wat er nog op staat. De Nacht van de Nacht bezoeken is ook een stempeltje waard. Een speurtocht die te verkrijgen is bij het infopunt. Die kun je daar gaan halen en dan kun je daar ook een stempel voor krijgen. En er zijn hele leuke kleurplaten uitgedeeld op alle scholen in Hulst. Maar deze, mocht je die nou niet ontvangen hebben, kun je die bij het infopunt of bij de Dullard ook nog komen halen. Op woensdagmiddagen in oktober kunt u gratis de Reinaardkamer in het museum bezoeken. Ook dit is weer een stempel waard. Mocht u alle stempels hebben, kunt u deze inleveren bij de Dullard of bij het infopunt. Natuurlijk is het wel heel veel om allemaal te doen. Dus we hebben gezegd, als je 5 stempels hebt, mag je hem al inleveren. En ook dan maak je kans op hele leuke prijzen. We staan hier naast het kunstwerk van Janna Weiland, die een Reinaard de Vos heeft gemaakt als anti-bont actievoerder. Heel speciaal. Ze heeft hier ook al mee bij het museum gehangen en heeft daar ook al prijzen mee gewonnen. Dus heel leuk om eens te komen bekijken natuurlijk. De hele expositie en de hele Reinaardmaand duurt de hele maand oktober. Dus nog tot en met het laatste weekend van oktober. En volgens mij pakken we 1 en 2 november ook nog mee. En wordt alles op maandag 3 november weer afgebroken. Den Dullard is eigenlijk altijd geopend overdag door de week. En u bent altijd welkom om te komen kijken. In het weekend zijn we vaak open, maar soms ook niet. Dus dat is eventjes afhankelijk of er iets te doen is die dag of niet. Het eind van de maand sluiten we natuurlijk af met de voorstelling Van de Vos die amok maakte. Hierin spelen hele bekende Belgische acteurs in mee. In België trekken ze volle zalen en wij verwachten dat dat hier ook gaat gebeuren. Dus wilt u graag komen kijken naar deze voorstelling over Reinaard de Vos en al zijn streken? Wees dan snel en bestel een ticket via onze website of bij ons hier gewoon aan de bar. Bedankt voor het kijken.